Ik weet nog goed hoe alles begon. Bij ons allereerste date vlees je voor je leven. Ik had net mijn rijbewijs gehaald en ik ging met jou voor het eerst snel op. In een auto die ik nog niet mee had. Toen ik mijn auto achteruit repareerde bij mijn nek, wat natuurlijk een vraag was voor mijn leven, knalde ik tegen de container aan. Ik schaamde me kapot. Maar gelukkig was het niet ongemakkelijk. Ik heb het meteen keihard te lachen. En ik kon niks anders dan goed gewoon mee. En jij bedankt daarmee al deze hele kans voor mij. Jij bent de man van mijn droom. Ik had nooit gedacht dat ik er zo mooi kon zijn en jij hebt het tegen de bewijs. Lieve Chris, ik hou ontzettend veel van je om de kracht van het leven samen te bouwen. Lekker ding hoor. Ja, mooi. Ja, ik denk dat het donkerblauw is. Met bruine. Denk ik ook wel, ja. Mooi, Alike. Ik ben heel blij dat ik de afgelopen 4,5 jaar je steeds beter heb leren kennen. Ontzettend veel ontdekt van hoe mooi persoon je bent en hoe je me laat stralen. Toen je terugkwam uit Afrika wist ik zeker, jij maakt mij gelukkig, ik ga je nooit meer laten gaan. Gelukkig was je niet meer van plan om weg te gaan. Dus het kwam goed uit. De wetenschap dat jij in alles van mij houdt en voortdurend voor mij gaat, heeft ontzettend veel energie. Maakt gewoon dat ik ontzettend veel zin heb in de toekomst. Ik zal je dienen, ik zal je voorgaan, je steunen, je aanvuren en voor je zorgen. Ik zal je troosten wanneer je verdriet hebt. Ik zal met je lachen als je blij bent. Ik zal je alles van mezelf geven, in rijkdom, in armoede, in gezondheid en ziekte. Ik heb donders veel zin in de toekomst samen met jou. En ga er nachtig van genieten. Lief maar lief, ik hou je van. Betere schoonzoon kunnen wensen. Hij is zorgzaam en beschermend voor Alike, maar kan en durft haar ook te corrigeren. Door haar positiviteit en enorme geduld laat ze mij opbloeien. Nou, wat een lof, hè? Maar die loftrompet die heb je zelf ook opgestoken, dus pak die zakdoek er maar bij. Pak jij er anders ook maar gewoon een. Ja, dat kan. Hij is groot genoeg, denk ik. Dirk Christian Dokhorst, neem je aan tot je echtgenote Alike Franka Pontsteen. En beloof je Alike lief te hebben, Alike te respecteren, haar trouw te zijn en haar te bemoedigen en te helpen alle dagen van je leven. Christian, wat is daarop je antwoord? Ja. Zo'n blij gezicht ook, hè? Heerlijk. Alike Franka Pontsteen, neem je aan tot je echtgenoot Dirk Christian Dokhorst en beloof je Christian lief te hebben, Christian te respecteren, hem trouw te zijn en hem te bemoedigen en te helpen alle dagen van je leven.
Alike, wat is daarop je antwoord? Ja. Dan verklaar ik als ambtenaar van de burgerlijke stand van de gemeente Nunspeet dat hiermee het huwelijk tussen jullie beiden is voltrokken. Ja, jullie mogen elkaar feliciteren. Beloof je dat je haar in liefde zult begeleiden, respectvol met haar zult leven, haar trouw zult zijn en dienen. Beloof je dat je je zult inspannen om als man met deze vrouw te leven tot eer van God, tot zegen van de wereld, hooghoudend de naam van Jezus. Christian Lokkers, wat is daarop jouw antwoord? Ja. Dikke Ponsteen, wat is daarop jouw antwoord? Ja. Ben je het gehoord? Ja. Ja. Altijd nog fit, ondanks liefde.